Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigiti ninkwa na hamilidai. Na kokotiban fonu. Na fabradu. Manga nefu basi saisina na kedua man kedua mpo. Otrochi Majausu. Usisi community. Ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondru buzu kuminitie. A kemenitie gronta pu pipri ankara buzu kuminitie. Pukri bia sonu matabi bagoro mindi fa ben kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai basa yenga basa pia. De deu kumbalua matadei anontonu anofrang. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tade natina baby brother wankara community. We troki Majausu krobi abaji mponu manafu bigitrika. Tade nasi kai community ado brovodani mitwa. Mayo yote tema mamba krobi jani. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tare ukopizonu kopija goro mindi fabe community. Dajo nano zapona brotando. Tare ovanuva mainu ampe. Mijn naam is Hans Paters, ik ben Fiskari van het Tabassi Ramon. Vandaag gaat de Idebasha van start. Hij gaat bidden voor voor u allemaal in Suriname, maar ook verder buiten over de hele wereld. Hij gaat voor u bidden en we gaan nu meteen van gaat genieten en leren. Idebasha. Udo akia ene umasagadu wanakati dia kumatire. Teka ukai de Gandhi. Ukai de First December. De sueri garu kude garu de wendi garu gon garu de tachao. Tauto nako da de tangi uyinyora kadi ufende aki. Ma ubegi ude chao pasa igan vendrita wao aki. Kuisiki liko uko kaba gon liba aki. Ubegi kai masa tatabe alanga maodao. Be siki aki pasa gwa baka. Ta kweti na wafu wafi hende. Ubegi bada hi go liba. Weisi ukai hi de sueri gadu. Ude tampu dao. Ukai de sembe fu. Asileti konde. Ubegi deu. Weisi basi ado numtwe wata gonda yo tata. Tampu na hoi baka dawe baka kufesi. Kabite fenlo. Mtwe wata gondai. Basi ya masini, basi ya mai. Mtwe wata gonda no fusa tampu. Hoi baka dao. Ade tanga da kaki. Unluku ta hibi wansono waka ubuno agonli baba. Ikaki tu masa gadu tata. Hewe si upanya iku ya kibegi unu. Mtwe wata gon. Ta hibi wanfaya di bita kubia koto. Weisi ubegi da hi de gawa de bita chao. De ta chao wa ikonde. Fanafi president committee de gama. Ude liyo tu. Ubegi da unu tu. Fusa butai woko funu ai fasifa fiti. Tao pasade tangada kakude dungu da kaki. Ubegi igo mama puwa. Kuhide gadu para gondoti. Ubegi se wata gonda unu. Uhibi wansonsa waka kota dawe. No datangi. Ganta. Madasi. Dan gaan we nu naar Tabassi Ramon Maknak himself. Tabassi Ramon, hoe was uw week? Mag ik dat vragen? En ook om de president nogmaals te groeten, want daar begint u altijd mee. En ook degene daarboven.
Foswang, Nana Kejama, Kejam, Po Sasian, Kemponujima, a di community en grond tapu op de halakum tiankra bobi, tijd trok je daar in een koke bentefa. Heren der legerscharen, wanneer hij spreekt zwegen alle wetenschappen, God de Almachtige Jehovah, enfos meji odi, Masra Jezus, Tata Jesu, uji odi. Uji no odi we jideng, maar we jideng grantangi, omdat altijd ieder goddelijke dankbaarheid en dank verschuldigd. President we je odi en we je krakti namens Gado nanga de Jesu we wakanga ding mek ding le a Joseph Asfad du Eurokodoro. Ut napu nembaka le kwam berjik nap ne presi. Ut nap nembaka. Ut nap nembaka seide me sot regering ben no in a situaties ubok nap nembaka. Da ut nap baka desi. De nanga neti. Da we begi tak ala sa we du Jamaica kombung. Mu pori no muka ini. A witje tranga, je weet het zelf, we werken dag en nacht. We hebben eergisteren van ons mijn bezending gestuurd, er is de Europa. En we horen dat tot morgen je nog kan opsturen. En we hebben gisteren heel hard voor het laatst nog gewerkt, vanmorgen ook. En morgen proberen we dan weer te verzenden. Ik hoop dat het Caribisch gebied nog te bereiken is. Ik ga in vogelvlucht door, omdat er een heel sterke vraag is nu vanuit Curaçao en Aruba, omdat de ziekte daar voor een kleine eiland dan toch grote omvang begint te nemen. Ja. Het brengt de mensen echt aan het schrikken nu. Ja. En zo'n eiland, voor die denken, is het uitgestorven. Dus het mag niet voorkomen. Wij zeggen niet dat wat wij produceren de redding is. Let wel, nogmaals, wij hebben het niet uitgevonden en niemand heeft het nog uitgevonden. Maar in boetu in jepis refi. If you know jepis refi, dan mi bijis ma ben taki dafti belang toch abe set frigi. Want abe drift op en bellen dat je hoort frigi tei. Maar zou nom doen of broko's refi voor een fena oplossing. Want kan de juist een waf de osso adressie voor adressie komen vinden uit. En de adressie misschien qua Europa toe voor betere onderzoek. Maar niet voor die uit zijn oefening. De geheimen dan zijn het onepuru. Maar voor lukken dat de substantie dat kan jepi. En dan unoyere de nanga taki smai sanfeng. En de duizenden maar die dringen ja zo. No one of you want klachten dat ook is dat veel afzofeng. Het is preventief. Dus probeer via not te zingen. Dus mis ja maar kun arake via not te zingen. Wel u op ons aan doen zijn go to taki efisa te zingen voor asapuring. Maar we sap if dat go jere voor dat eten, want dat zijn we toe. Jere even Euroko dus danig. En ten man ons maar bel me met de bezig en look ons aan je ons maar dat is maar bel privé. Wel me net ik privé nummer, dan tijwa maar dat look zei hem net ik privé nummer. Dan me kwam tramantika telefoon. Dan man tiken basi met shell tiken. Saman tijji. Adak ena corona. Maar wansan anosabi. Tigiri lobby priang alasan feng. Maar non priang tigiri bal. En koko non priangeng. Want me ye tigiri bal lausani. Fasa tigiri nen koko da yoshitori. En fa adwen anomiadu. En mi saptaka so wansan badamik dagen ei probeer bel mi privé. Mi gelijk me vir takane klop. Daarom nemen wij van hier geen privé gesprekken. Check je telefoon te wan bel unu. Fa adwen den bigisma yering. Den grawa yering sataki. Lukbu ano drai dat direct was ma het sheen en tapu. Mino winsen jeng. Maar dat taki corona ena corona. Tashi corona weer ja sendas mi wan shifa au taki na faudu. Maar wanneer winsen je we beji gado vergeef het hem, hij weet niet waarmee hij bezig is. En als op zijn tijd geest voor no. En als op na sap grondtapu op te maken no. If grondtapu ai seki susana you. If biji watre lolo misipi sana you kartiki. Ik geef dat mee. Maar voor de rest, we roken tranga en we willen van na dit programma, willen we heel hard op het allemaal invoekango verpakken, dat we morgen nog kunnen posten voor Europa. En daarna is het richting het Caribisch gebied hier. De eilanden, wat is een dringende vraag dat bijna me vier verlegen zo net die mo etakanga mitak me beji alsjeblieft lukomis met tegi, zenden aan conditie toe. En dat nou dat me is de wan boemberijf men tak me refen adressie, me leg een boe uit tak me nog een adressie uit.
we drink dresi wakti siki. En min sumaning, mesje zo'n geleerde, zo'n wijsheden, tedegi voorlichting, prachtig alle voorlichting, ben ik eens voor medische sani. Volg de medische voorschriften zonder enige draai. Volg de voorschriften sang, de bijima van kondreju. Des maar sapsadedu. Maar ja, soms mijn taxan sang, ik go beu voor de naftaking. No contact op ubijis masan die jaren, eeuwen mekti de ju bestang, mi bestang. Want moro ogrisiki ben de toch na de groep weer ben de rest ding. Dan na taki, dif libi san de mai taki. Nee, maar soms je jere, sani die, zomaar je beledig, je pot wan beledig en zonder je sapschrijfie, tapu, je pot wan smet tap onbijis masani. En dat pikken we ook niet. Het is nergens voor nodig. Voor potie, huismiddel en dat soort dingen. Deel huismiddels en dat soort dingen. En sani, zelfs de Nederlanders hebben hun die goede oude huismiddel. Usaba adres dat toch? Want zo ching al sani. Ja toch? Zelfs de op de sani, zelfs de ritme op de huismiddeltjes. Dan moet je het niet onder niets en welletjes gaan plaatsen. Moet je het goed gaan per definitie gaan indelen wat je daarmee bedoelt. Maar no migrants masani. En dat vond ik wel een kwalijke zaak. Natuurlijk, mi no zijn dat go Queens Tulem si go bero ko apinda of go bero ko sa es Larry Cook in ogo man bestrijd sani. Maar abita die je dringi, adres sa we meki. Alleen a kini ni sa idin waf den dresi. Abita makak ba nanga in 17 de deel van nummer de in adres sa mi e fon poti. Dan temi sot waf de morotranga. En in de 17 stekers aan delen zijn mek abita sa wesen gwe. Betekent dat mis wan substantie van moest de roi die kan trek die kan je puti gaan sikidisi. Mine puret mi ede. Maar het is preventief. Maar te anaki true, dan te true, gewoon dan een taki na tropang, dan leje lowe. Dan mis na kou pisi denji yo wan dringelijk in India van de dringa kou plasje. Ja toch? Dan we begi voor uno onderschat sani. We horen aan de regels voor Alanti, we horen aan de regels voor de medici, want ze weten wat ze doen en uno kon tegen in. Maar zou sap voor bijis maar uno libi. Alek worden dresi toch? Worden dresi nog eens maar een Hollandino mag gebruiken zomaar. Na chibri, maar misap sinds mi ga Hollandes maar seranas maar SM tik de worden dresi jadi jidem cheng. En het blijkt dat het probaat doorwerkt. Ja toch? En natuurlijk, de mensen Hollandse hebben zeiden in hem zo, de no one idus en zo. Maar een weerstand, daarover gaat het. If we kan doen een alleen appreciëren de stand dat hij dat doet daarmee. Maar if zo dat ben sari, dan onderbaf doen of den trasan of vitamine C of den soort stand dat hij. Maar ik wil nogmaals zeggen, we zijn hard bezig om onze medemens nooit meer actie wans majas dat gimwan koprosensi. Op het laatste de misvaden boy nanga ala de umas maja Euroko. De stelling samen taki. Teekong itek adres of change. Ik kan je een vrijwillig bijdragen. Suma wane pot 1 cent, suma wane pot 1 miljoen. Unatrobi. Het is een instituut. Maar nooit one day actie wan koprosensi. En we hebben zeker aan duizenden al medicijn verstrekt. En tanganu, je pita verschillende zijn, je pita pi sukru, tapi hoge bloed enzovoorts. Dus dat ben de sambe wan tak even verlopen. Mi wan bar ordina alasei, we zijn live. En omdat Tamara unomandape, en dat je jera geluid is Tamara baka. En voor door taki voor wan pisi, te nyan te wan pisi drink watra neki, dan wan sukupchi watra even voor drea neki. Ubar mi dapa watra. Ima separe. Mariana botokari dendi na seano. Separe. Mariana botokari dendi na seano. Separe. Mariana botokari dendi na seano. Separe.
sekula jabonana o. Sekule, sekule. Sekule, sekule o. Oronyana. Sekule trubuliba, sekula jabonana. Sekule trubuliba, sekula jabonana. Natane kifu moya nga sampida wo abra. Namde ku nat moy. Chema sampe sampio. Sampia watrameti, sampia tradagu. Sampie, sampio. Sampia watrameti, sampia watradagu. Chema sampe sampio. Sampia watrameti, sampia tradagu. Sampie, sampio. Sampia watrameti, sampia watradagu. Sampie, sampio. Ja. Tabassi, we willen ook weten wat u ervan vindt dat bijvoorbeeld publieke figuren, zoals onze Nationale Veiligheidscoördinator, Daniel Vera, en ook Boris Johnson hoorde ik, dat die belangrijke mensen die vooraan staan, dat die ziek worden. Of in contact zijn gekomen met mensen die corona hebben. Is dat extra gevaarlijk voor deze mensen? Nu? Ik denk, ieder mens is mens en corona maakt niet uit. Als je nou een hoge positie of een heel normale, arme zondaar zoals ik ben. Ja toch? We zijn allemaal, oma wat ik mijn portie zondaar. We vinden het natuurlijk niet leuk als onze leidinggevende ziek worden. Omdat die de trasmai komoro buria onder zee. Maar dat een teken dat de sorjutaki. No vooroordeel, no beoordeel, omdat die noasma no hemoro trouwen. Ik zei iets over de eindtijd en ik legde iets uit en velen konden mij toen niet vatten. Het heeft niets te maken met het einde van de wereld, maar wel een eind van een bepaalde tijdperk. Waarbij
het gado omekisma shitaki alasma de even gelijk of van des maar sambe defa priva mang des het oude elite abiji elite of de tranga farmaceutische toestanden enzovoorts des maar sambe abem bepalen dat nou een change eko een trapis eko maar hoe doet God dat nou? We dat na gado senasiki kong maar na gade rule grond tapikan. Dus hij wanneer dibri erigeri, maar na gade rule bepaal. En op een bepaald moment ga je merken dat jij ook niet bespaard bent van bepaalde toestanden of als je handelingen pleegt, dat de wet ook op jou toegepast zal zijn. Dat is ook een voorbeeld daarvan. En ik vind het wel erg dat dat is gebeurd, vooral met onze kolonel. Maar je hebt het niet in handen. En daarom kan je niet voorzichtig genoeg zijn. En daarom maan ik iedereen aan, volg de instructie voor Lanti. Dat niet normaal aan je. Ik kan je tegen, maar je tak sumana mi. Sumana doe man dat. Je nou tegen me doe man schrijft, sumana bonu man dat je want taki. Maar ik weet wel beter, want ik heb ook een militaire achtergrond. Die, waardoor en misschien nog bij abdati, ik kies geen score toe. En ik heb geen verstaan, bijis maar kweki mi. Ik heb geen verstaan die elolo. Nou, dat gebeurt eindtijds aan betijding, naar een verandering. Kijk maar naar Italië. Bij de voetbalwedstrijden, daar had je het master van het boergeroep. Het de balletjes kiezen in Blakkaboy, toch? Dezelfde Italianen stonden daar toen zwarten uit het vliegtuig stapten. Om medisch te komen helpen en ze waren welkom. Ze waren als welkom zoals zuurstof, zoals een mens zuurstof nodig heeft. En het was letterlijk zuurstof. En dat is de change die er komt. Dat is die eindtijd, van tijdperk dat zijn ochenchi. Wij gaan elkaar nodig hebben. We hebben elkaar nodig. En dat is belangrijk. Dat moet men kunnen inzien. En, ja. Ja toch? Ja. En wat zei je? We zijn allemaal één. We zijn allemaal één, dat awansoor you. En wat ik wel groot van haar vind, dat ze ondanks ze daar is, aan een broken mentaal, ze blijft van daaruit doorstomen, door instructie geven. En dat is een militair. Ja. We zijn pas moe wanneer we onder het gras van onder we kijken. Dan pas zijn we moe. Dus ik vind haar gewoon tof. Ja, de houding, de hele... En ze blijft niet daar om mensen voor de gek te houden, zoals anderen wel in curateur gaan. En hoe kan een curateur zijn en je bent in een supermarkt? Nou, dat breekt mij de klomp. In elk geval, ik hoop dat, en ik weet dat er betere tijden komen. Ik heb bepaalde dingen niet voorspeld, maar ik heb opmerkingen, heel opmerkelijke opmerkingen gemaakt. En let wel, als ze wel uitkomen of niet. Maar ik denk, als alles goed gaat, even horen naar alle regels. Want 3 weken, wamung, kotak, heuhet, tumung, grond op de trafasbaka. Maar dat is kreko eerste lezing. En te sapak sneki, lectere sneki abuansani, te wansani skreking, longwe, dat je 3 kolukubaka san skreking, a mentaliteit dat leert abeng. In plaats voor a grindmentaliteit voor no respect hoe ze refinanga abi respectje regels en wetten. Want dat irriteert me ten zeerste. Dat wil ik voorlopig daarbij zetten. Ja. En misschien wilde de Basja iets bij aan toevoegen. Niet erg. Basie ben je echt duidelijk genoeg. Dus ik denk dat ik enige aan kan tak nou nadat ik desma de vallen voorzichtig met dit kasan serieus. Je hebt bepaalde massa is no etelik wan play sani. En if je look no Amerikaan, heb ik vandaag misschien aan nieuws dat de man want toegevallen dat betu bijna de man broko record ook aan taki. Dus na zo je dat asandis na wasansa unom onderschat. Dus gidesma sang ab ding fayekaren a corona dressi, uno ta corona dressi maar a booster gi you hoe zeg je dat? Die weerstand. Die weerstand. Dus met in hem kijken op de neer. Moet je juist
in me gebruik voor dat. Mis aan unu matras ma abeng. In lukut op tens manat neer. En op sheleki nietjes en welletjes. Nee, prei. Het is hard werken wat we hier doen, dag en nacht. Zweten voor niets. Maar toch voor iets, omdat voor onze medemens, omdat we medemens. Dan vind ik het hard wanneer bepaalde mensen het zo uiten. Omdat ze denken dat ze een das hebben, omdat de leren. Die leren maar je deed ik weer als hem kijken. Dan is het toch voor niks. En dan liever streven een bepaalde fasie, liever bij bijis maar bedwan. Want misschien maar sambe deed ik bronchitis met grokong. Smabe deed ik astma. Omaga lolo tu virka wat ik want substantie poten bij. 1, 2, 3 dagen, als aan dat gue. En dat zijn de dingen die we weer toepassen. En nogmaals, abitasa we meki. Ano abitasa bestaat uit afstand bijna 17 zijn weer in een adres in een bombas. Die moesten weerstand, booster je weerstand dat als ik mis je kon in aanraking. Want mijn man tak mijn kon in aanraking. Mijn gastraat af en toe. Dat aan op sananga uno. Daarvoor heb je het nodig. Dus dat is het wat we willen. Voor de rest dan we actie bakken. Mekia den grawa fu ala sawe dunanga ding meki den takanga obaka mekia pinti piki da pegiu na seifu fu den tap weda sapsa den taki te mama na den auso na piche su kutro bijeng ana sok aiwan tap romantisch takso. Dat want tak kuno go sukusani di overheid. Mo sukusani di lanti probleem di lanti. U horu aan de regels. Maar dat wist je no. Jema Yahweh, Tata Yahweh, Yamonima, Dimkwayo so, Yahweh, Yamonima. Yahweh, Tata Yahweh, Yamonima, Dimkwayo so, Yahweh, Yamonima. Yahweh, Tata Yahweh, Yamonima, Dimkwayo so, Yahweh, Yamonima. Ja, Tabassi. Op Facebook krijgen we eigenlijk veel vragen over de mensen in het binnenland. Waarom we daar geen pakketjes voor maken. Kunt u dat beter uitleggen? Want we hebben daar een verhaal bij, toch? En het binnenland, ik bedoel in Suriname. En niet dat we geen pakketjes maken voor de mensen hier. Maar je kan moeilijk een vloeistofbaar iets naar Europa verzenden. Het gaat niet. Dus een adres ja in instantie voor je hebt deze maatja. We komen daarmee
Maar nogmaals, hard werken. En dat gaan we wel, als met zo'n 5 cent zo actie vangen. Hier. Maar wat we doen naar Europa. Het is zoeken van de kruiden. Verzamelen. Mensen hun tijd inpikken. En ik ben heel strak. Hoe staat in Marokko is het nou een militaire dramjekje, als het ware. En we moeten verpakken, materiaal kopen, sealen, etiket maken, drogen. Van alles moeten we doen. Maar die verpakking, die pakjes sturen we dan naar het buitenland. Omdat ze droog zijn en voldoen aan de eisen voor het buitenland. Dus Asango. Maar seranang na herde direct ba sma ere kon ik diresi en zo en ja ik aba voor dat mi potentie dat pa juist zijn ik ba afi kon ik ken igwangen of soms we jaren go we leveren. Maar het is niet en als men dat zou zeggen dan zou men echt zondig bezig zijn. Want Nasrana was ubiji jepi. Toen kwam het idee van nee, we hebben mensen daar in Nederland en we moeten ze helpen. Wat ik wel wil zeggen. Ik denk dat de eerste zending van ons, we hebben gepost eergisteren dat het zaterdag moet aankomen. Dan, ze zijn allemaal zijn al uitbesteld. Allemaal. Dus maandag, we willen zaterdagmorgen, dus morgenochtend, meer naar de laatste post Segwa Europa. Willen verzenden, een aantal. Volgens mij is het zo, hè? Ja, klopt. Luchtpost, de laatste luchtpost, toch? En met de boot aan het tijdens is mij de defosaat Sani. Okrodrea, bon, passie langer. Dus luchtpost en is het weer betalen. Alles doen we uit eigen zak. Uit eigen zak. Nou, als men op contact is, je NDP vraagt of een trafraad naar NDP steunen. Nee. Unum je steun lantie toe. Lantie doet je, unum hoe doet je lantie. Wel, dit doen wij voor lantie. Wij hier. We verzamelen wat we krijgen en we doen het. We gaan het morgen posten en ik denk dat maandag want er een beetje bezending ik kom bakken. Dus dan is mijn afweer is aan ook kiezen eten. Ja? Dus daarmee wil ik voorstellen aan dit antwoord. Ja, plus dat de mensen ook het recept hier in Suriname zelf het recept kunnen gebruiken. En ook de kruiden zoeken. Toch? Die zijn overal te vinden. Mensen zijn lui, maar ik moet wel toegeven dat ik het recept heb aangescherpt. Omdat andere mensen suiker hebben. Andere mensen hebben hoge bloed, andere mensen hebben lage salie, aandoening van cholesterol. En doelen daarop dat al die dingen beter gaan onderzoeken en toepassen, dat tijddringing. Want het zijn die mensen die eigenlijk de zwakke schakels zijn voor de ziekte. Kwetsbare mensen. En daarom is als we weer verzamelen nou, veel sterker en veel probater is. Om al deze dingen tegen te gaan. Dat in ook kies van bijwerken. En tegendeel dat die. Alles wat erin zegt, de zoekers wel den hoge bloedzakken onmiddellijk. Asaka. Dat min afgoed jaf, het is bewezen. En vandaar dat die sang uben poti. No omang hoor die scoren nanga. Sang we mekono. Want nu produceer je iets dat naar het buitenland gaat. Ja toch? Van producent wordt het. Consument en dan moet het iets extra zijn. De mensen van me kijken niet goed genoeg naar mij. Dan ga ik het gewoon zeggen, dwars door uitzenden. Er staat de auto daarvoor. Checken en gaan. Ja toch? Ja, maar dat weet ik niet. Oké. Ja, we gaan door. We gaan gewoon door. Ja. Tabassi, nee, waarom ik dit zeg? Ja. Omdat wij op alles letten. Wie naar binnen komt en wie niet. Dus daarom. We laten niet iedereen zomaar meer naar binnen. Omdat we kwam money. No. Apport we control you, check you, suma na you. Fawaka, zij de kong. Je kosse, ne kosse. Alles aan we check ja zo toe. Want omdat u denkt dat we met kwam dressen, ja dat gevaarlijk. Nee. Dadelijk hier het jatra epicentrum. En dat willen we absoluut niet hebben. Maar des mag onder Holland we beetje gado ju uhori. En misschien den beetje sa we beetje jimi toe. We beetje die alasma. We beetje dat ki make asan this way, make attesti this gwe. En make uno tan test usrefi, want dat heb sanango. Gado ko raak no, en a harwa wan sefi en poru, dat je luk sawodu. En te utak asebi kama dadi, dat denk Italië de zeven bergen, pe Amansakago. Dat na traditori die wordt contra lezen. Zo. Van Pisidis, dan denk ik met Pichi Novo. Zijn er andere vragen?
Ja, Is er genoeg tijd? Ja, er is genoeg tijd. Zeker. We zitten op ruim een half uur. Oké. Ruim een half uur nu. Ja. En in de studio bent u gewend, daar hangt de klok. Ja, dat klopt, precies. het is even aanpassen. Maar we hebben deze week hebben we een bericht op Facebook geplaatst. En het komt van u en het is het getal 38. We moeten het in de gaten houden. Kunt u daar nu al meer over vertellen? Of is het iets wat langer de tijd nodig heeft? Anders was het niet daar geplaatst. Laat 38 maar 38 zijn. Wij zullen zien. Atemi yomi briba, atem shinem bribi. Ja? Ja. Ik heb het niet uit mezelf geplaatst. Soms heb ik een tik, hè. En dan plaats ik dingen. Dus, maar wat jij niet moet doen, om bij mij te gaan rikketikken. En anders wordt het getikt. Maar we zien nog wat dat betreft. Ja, en daar had ik nog een praktische vraag. Gaat het gewone werk nog door op Akatacondre? Want er zijn ook mensen die daar niks over weten. Jawel, het gewone werk gaat door, maar wij screenen echt. Als u zo even rond gaat met uw camera, dan zien de mensen dat er net 1, 2, 3, heel snel hoor, zo voor de mensen te herkennen, heel snel. Precies. De rest zijn gewoon Akatanen, maar zijn er net. Van de hele ochtend kan dit Toesma, Kondrisma, later Toesma, Drisma, Toesma. Maar zijn mensen die... Ik kan hier vullen per dag met meer dan 40 mensen als ik wil. Maar ik ga het niet doen. Het kan ook niet, het is niet goed. We hebben ons ook te houden aan alle regels en wetten. En hoe doen we dit toe? Om money. En het niet is om money, want zoals mij kon aanbrengen in Morocco, ja, mag je via ben je erger dan het coronavirus. Ja toch? Dat nooit dat alles maar kan zo aan hem tapu. Want de zon gaat ook voor niks op. Maar ja, wij houden ons op onze manier bekijken de zaken. En met checkmethode lukken naar versie. Dat is ook op 4 lukken naar winter. Als wij ook kan roken of niet. Sans qua unu. Sang den en tano aan koru eten. Ja. Dan, Idebasha, kunt u hieraan toevoegen? Ik wil u een vraag stellen. Ik heb gelezen dat de Braziliaanse president die zegt, het is maar een griepje en hij is atletisch genoeg om het te weerstaan. Kunt u, ik weet niet hoe ver uw Portugees reikt, maar kunt u het anders in het Nederlands een boodschap geven voor de Braziliaanse mensen die ook Majausu volgen, want die zijn er. En het zijn onze buren. Wilt u een krachtige boodschap geven? Want ze hebben ook hoop en geloof. Ze geloven in God en ik laat het aan u. Snapt u waar ik naartoe wil, toch? Nou ja, meu família do Brasil, rapaz, eu quero, o negócio do corona é sério, vocês já sabem, o corona mata muita pessoa, é um negócio para nós vir sério, sabe? E o corona não é um negócio para brincar com ele, sabe? Aí, eu não tenho muito para falar, mas é para vocês saberem que o vírus é sério, mata muito pessoa, mata gente, sabe? Aí, eu não quero falar muito, mas só para vocês saberem que é um negócio sério, sabe? Esse aqui é tudo que eu quero falar agora. Obrigado. Ja, Dank u wel. Obrigado. Ja. Het wordt lijkt op obrigado. Het is obrigado. Obrigado. Dank je wel. Nee, want de mensen daar die hebben zeker geloof nodig om ook uit deze tijden te komen. Want we gaan geen politiek praten Misschien heeft daarover. Basistico iets aan toe te voegen. Nee? Nee. Wie heeft iets aan toe te voegen? Ja, een vraag van Jawel. Mevrouw Nicole, u bent er ook. Jawel. Ik hou de Ja, camera je vast. bent Even wel terugkomend op wat we doen als mensen hier komen. Behalve dat we screenen of ze hoesten, et cetera, houden we ook het is bijna wettelijk gesteld, maar wat de overheid heeft gezegd, 2 meter afstand. Ja. Dus de mensen zitten niet pet bij elkaar. Heel 2 meter afstand, geen hand. We zijn heel voorzichtig. Ja, de mensen komen ook in de tijd gespreid. En we zetten ze ook in plaats gescheiden van elkaar. Dit is toevoegen. Ja. Als 2 mensen samen zijn gekomen in een auto, zoals die 2 heren daar, dan mag zo'n pet. Ja, en ze zien dat auto erbij pet. Ze zijn 2 heren, maar ze zeiden erbij pet.
Kan de man ben gwen den pet langa tenkba. Dus dan mama pet doro. Dus dat uno kom in de pet dati. Dat de man ko weer pet jo. Maar dat is het. Als de mensen komen, splitsen ze gelijk. Ja toch? Ja. En dan gaat alles gewoon door. Mensen moeten ook niet meer het erf op komen rijden. Nee, mensen mogen niet het erf op komen rijden. De jongens komen naar u. U hoort het geluid daar. Als de donder, het poort wordt dek getrokken. En zo gaat het hier aan toe. En ik denk, voor kies Revi, de man kan pennen dat pe even Jubaka. Nou, zei je de, Kumanti Kumaja. Wat was er nog een vraag? Ik moest de microfoon dichter bij u houden. Ja. Oh, dichterbij, hè? Ja. Kunt u nog iets zeggen? Ik zeg, voor kies even, de man kan pennen dat pe Jubaka tapas even Kumanti Obian. Dat na, aman zei lei adressie ja zo eigenlijk. Alla de winti, maar ja sanga Kumanti nanga ingise Euroko. Dus op de amico prepsa alla den sandat zo, op pre watra, op pre tapu, op pre den fossi den smashi op begin fossi, lek fa begin presi, bedanka grong ma, bedanka aleba de krimpasi alla den sandat lek fa hoor in wan certain voor cultuur. Dus mi den kuka hiten go dape. Maar isabi soms te want tak wan san fini, basi alfu. Dan abiji mai taki teka boy teka bani kong dai sidong da teis don da sawa taki jimeng Dimi bona sitonu ne mi shwa mankrabu ne mi bali o glasa na pikime kunu usweli fana na taki o fondo boy teka bangi sido come kutakia beitoli Bikami na pikigora me prani munde te ari munde te ari munde te ari munde te ari Dat is het, want het is voor ons allemaal, voor ons volwassenen, is het iets nieuws. We hebben het nog nooit meegemaakt. Maar ook heel veel kinderen snappen het misschien niet. Dus misschien kunt u ook nu gebruik maken van de gelegenheid om kinderen toe te spreken en op uw manier uitleg te geven. Want, ja. Maar misschien moet u de ouders ook ondersteunen om dit goed uit te leggen. Ik denk als het om kinderen gaat, alvast vind ik persoonlijk dat er vanuit, het is een heel goede opmerking, ik vind persoonlijk dat vanuit de coördinators die het geheel leiden, iets meer daarop moeten voortborduren. Op kinderen en dan vanuit de ouders uit. Hoe ernstig dit is. Want ik zie kinderen over straat. Ik zie kinderen over straat. En abchen kan ik asiki kong. En ze schrijft meer reefsa en dan begin ik in eigen tuin. Ik ben mijn bar migrantje echt. Want ik vraag, ik zei, ayo de straat heb je maar daarin zei. Maar nu gaan we in de vara voor straat in. Maar je weet niet wie langs kan komen. Je moet gewoon niet op straat zijn. En ding moest legdempje uit. Mijn kinderen leg ik uit. Toen de ebola-virus er was. Dan ik ben naar Europa. En Schiphol voor strong, ik ben naar Schiphol. Dat bijna een wang donkerkleurig sma. Dan mijn leer me tjing, hij was net 4 geworden, was kei daar. Dat je mag geen enkele trapleuning of wat van een deur of wat dan ook aanraken. Vanaf Jaas of Schiphol. En als ik probeerde soms bijna bij, als ik hoor een roltrap of zo, dan schreeuwde hij voor me, en ik had hem
angst van het woord virus ingeboezemd. En ik schreeuwde voor me, papa, virus. En hij was als doosbenauwd ervoor. En ik dacht, liever dat hij niet gaat oplopen. En dit gebeurt bij deze. Je moet het gewoon de kinderen inpompen dat het gevaarlijk is. Er is iets gevaarlijk dat wij niet met het oog kunnen zien, maar dat je niet overal mag zijn en alles aanraken. Blijf liever binnen en speel binnen. Totdat de tijd zover is. Anders hoeft men de scholen niet te sluiten. Ja toch? Dus men moet extra op dat punt gaan letten. Ik vind dat bij de kinderen dat veel te weinig is. Veel te weinig. En ik wil wel dit eraan toevoegen. De regering doet hun best uitstekend. No one's man, no one porning. Niemand wil porning hebben. Dus iedereen wil, hoe dan ook, hoe slecht je ook bent, if je de aan de roer, je wan boening. Maar, sami wan begi ding, mek den takip tomorrow, of tomorrow dat krijgt den potina pisifu, de winkrimang. Want jullie kunnen met 1000 zeggen, het is de producent, het is de handelaar, het is de man die daarboven laat halen. Maar er is tenslotte een bepaalde afspraak te committee, na jongwani of niet. If asan dirigi, meneer zei ik uit het buitenland, is er een dirigi meneer sa moest Spanje. Meneer dat moest beginnen stoppen en dappen. Dus de winkel, die bigi handelaar toch, zijn in het buitenland. If a dirigi de traman zei ik over verspreiding, dan dappen in bigi stoppen. En if de man dat zei ik kon praten in de winkel, no. A winkel man maten tak no, mino man baie tegen precies aan mino, maar seren die smaf mi baka. Maar ze werken allemaal onder één pot nat, zou men zeggen. 2 handen op 1 buik. Vormen ze die stelling tegen arme bevolking. Wat ga je krijgen? Anarchie. En als if dat consamino wani, dat awan de yoshi gewoon de boy bestorm wa winkel. En de man ogo man, de no man chare more na pinas map chintu. Luku den districten en presi. Amano abe mamam jip chinyana oso. Amam doen een soort sandati. Ano president probleem dape. Het wordt gecreëerd. Op den duur gaan ze de winkels bestormen en dat soort dingen. Ik zeg het niet voor maanden aan, maar juist voor voorkomt dat de sandati psa. Dat de doen een soort sandati. Want de angry begin keer is maar zo worden gek. Vooral blakamang. En op blakama uwang. Maar omdat blakama nee hamster zo snel of potsand zo snel also, ik hoe noem je dat woord weer? Stigmatiseert niet. En meneer tak na wans ma edweng. Maar blakama laute angre kieren. De no yere next moro. Daarmee ten dingere yang. Na pi no wans ma yere. Inom trop wan dingere tane yang. En te angre kieren no go tak takangeng. Dan yo yere na blakaboy doe dat na dat doe dat. Maar na so etja so mek so e contanso. Takanga de winkel wan boe ernstig. Want de mai pino ernstig. Prijs die onmogelijk. Tine asan de 12 golu, Tamara na 18, Tego na 24, Tamara na 44. Tine mante omen de baya Apchimbatra Pompeia, 44 SRD volgens mij. Of 65 SRD, was aan die BC net 1750. Het kan gewoon niet. Ja. Babytalk wat 175 en dat soort gedoe. Gewoon deze mij op en wat ik gehoord heb, de Chinezen hebben een app. En als ze dat sturen, is het 1 man. Ze hebben eenheid. We zijn weer live, no? Ja, het is gewoon een tongen de maitaki, one handeling. Lanti moest kon tegen dat in. Dat ben een beetje rooi asan uit. Want ik kan voor een beetje te veel lucht doen, maar onder zee, als je chimchins aan die bacteriën of chimpistang, dan heb je toch het gedoe dat je daar je de bloedvergiftiging of zo. Dus de tak nanga den snezi, ze weten waarmee ze bezig zijn. Hoe loopt de lek snezi? Je hebt goeie ertussen, dat mag ik niet jokken, je hebt goeie ertussen, die wel het doen zo rekening houden. Echt, je hebt boensnezi ertussen, maar het grotendeels de pina afvallen onnodig. En land moest reageren. En ik zie zelf agenten die ik gooi naar winkel, die ne go dat den go bakken, dat den sutrasan go. En me denk, je na scout ook ba. Want if me do een sandape, na scout ook contact me. Dan teiga man tak no do so een san land ook kon niet. Maar dat is mij bij den san denk wef ding. En dan het zet me tot nadenken.
Het zet me tot nadenken. Mino want taksang tot soort nadenken. Maar het zet me tot nadenken. Want je bij zijn in uniform, je wat kijk we via. Je lieben zo. Terwijl mijn school toen ben zo breed toe. Ja toch, lek uno ja zo. Dus het zijn dingen die niet kunnen. En majousu, lek vertaki, efu ino bemoeien aan politiek of bemoeien aan iets. Maar dan komt het mee bemoeien aan politiek. Mia winti man, maar alles maar zij kon jami, op te maken aan een stukje leven in een kondre, als maar kon in gezondheid. Mina pis dat mesani, maar no man ta hoor mina pis dat die uwang. Misref ik guardo, mi ap trasma van oudu toe. Mi ap geen krima van oudu, mi ap alle soort bedrijf mi ap van oudu voor mi precies staande toe. Dus me bemoeit aan politiek. Maar ik ben een politicus en ik ga me niet achter dat soort toestanden stelling nemen. Maar ik wil nogmaals aangeven, met de begin voorlichting om morgen te gaan naar de Chinengere van huis uit. En dat is maar druk den toe, dat is maar zij coördineren hersani. Met de tak naar de Chimoroboom. Die kinderen gaan het snappen. Dat is nou maak je geen bang daarvoor. Maar het is talibi. Want men zegt, zolang je apje bari is er niks aan de hand. Te je bari apje edede. Bia, pichi mi dape, kumanti kumaja. Kumati kumaya, membe yede. Kumati kumaya, membe yede. Kumati kumaya, membe yede. Kumati kumaya, membe yede. Wat ik wilde aanhalen, ik vind het wel een kwalijke zaak, dat ondanks hoe dat zo bezig, dat een andere organisatie, cultuurorganisatie, nog bieden aantak, brada ko woroko samen. Brada Sandy doet dat per leerwijn toe. Mek ons ref dweng. Meku luku foukan doe samen dat we bereiken een bon resultaat gisranang. Ik vind akata no heemore trouwang, no sapmore trouwang. Maar we zijn nederig bezig naar ieder toe. En ik zou van hieruit willen oproepen dat alles ranama, alles sabidu, abi, op potenka wang en op probeer doen sani. En ik denk meer aan of. En tegendeel, je kiest massa esen konji taki idenki falek. En asan dat ude. Blakaman, kriorelek mi, ook banga pis dati. Want minafu falek, maar sandi naf denki dat na corona. Ane denki, tai doei. Asandi ne shina ngai ai, mi basi ben taki, bas aiwan, imu frede. Da fau hankra minto hankra jima dai, na faduma, abaduma, na hamdai na kokoti bantonu. Mana sanfoninti ablaja ni konto yere bikami, sanfoninti yete mi yenkete bobi. Mi koto koi boy trade mi don po ma panta para mi hankra mi tankra je madai mi sanfo nintie mi safo ma sonte nana ayembe no mu kai mai fa yembe kai da sonte nana o no denki na wansani sana once matori dishi akata efetanga adresi sani na no yere tak somen isa fo hat mit tem yetak ai na want to serana man de dape dat no tak abong dat trasma mus dede. No was man af dede. Want team guatra kontra trasma yogo miti. Voor mij wou ben dek bade mindri. Nanga de lezen, nanga de sani. Alasan ben seti. Ma uno frede. Nono awakaso na gado be wani agoso. Gado sa wan meki moro boon tenkong. And you can bet tak augo moro boon. Me denki daki. Usa second jimi tapi mini yopo mini yapa sonte yapa. Witi ko jimi. Yema mini yapa. Sonte yapa. Mini yapa. Sonte yapa.
deze mensen die zo mooi spelen zijn ook de mensen die met de kruiden bezig zijn. Dus ik wil jullie bedanken namens iedereen in Nederland en ook de mensen hier die namens jullie gewoon gezonder in het leven staan nu. Dus dank jullie wel. Niet alleen voor de muziek. En Tabassi Ramon Magnac, welke muziek hebben we nu gehoord? Heeft het een speciale betekenis? Want dat vragen de mensen zich af. Het is een zeer strijdvaardig muziek. Daarom hebben we bepaalde liederen aangehaald. Maar het is de strijd die we aanvoeren tegen de corona. Of het corona. I don't know wat voor lidwoord het wil. Voor mij geen enkele. Het hoeft er niet te bestaan. Maar geen corona toch? Ja. Ja, en een koko. Vandaar die stijl, vooral die laatste stijl, is daartegen bedoeld. En ook het laatste lied ook, laat me dat aangeven, mini mini jopo, mini mini japa, zegt de kantatie op ja. Het zal wel dat de corona hier en daar slachtoffers zal maken, maar het kan dat het escaleert, maar en meeste, wat wij ervan zou denken op zeker, naar la zou lassie. Dat geven alle die liederen aan van, wo fetangai, uno libi zomaar. En if je zwaar me, je zwaar me dwars, en dat toch geen nota libi. If je zwaar me lange, dan kan je moet doen sweet in Iberië, maar if je don't dwars aan tratori, dat weet je ga corona. Dus me koefet na ngau heer gies na ngau wil na ngau bu inu, nek atori wakabong, ja? Nu aan baat alles maar grantangi, ja, sotan Holland tena alles zijn, Amerikaan, Caribisch gebied. Bas momi bari tu ninaf kreda pemoro. We denken Caribisch gebied en trouwtje daar weer ook keihard erop. Minstens luchtpost no de Masepost dat zeker was in kon. Ja? Oké. Met die grand tangi tanga pisi di sitanina bobotanina yenwanga nefu na ke jaman ke jampo. Si benti kata yang ke pone di ma. Di kemente gonta pahara kumchanka bo bibi kata itroki yenwa ko ke bente fa. O shebla konto. Ajona nae. Ajona nae. Ajamida shogoro yenwae. Ajona nae. Ajona nae. Mida shogoro yenwae. Ajona nae. Anana kemenitie dondrubusu kuminitie. Akemenitie gronta pu pipri ankara busu kuminitie. Pukribia sonu matabi bagoro mindi vaben kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai basha nganga basha pia. De deu kumbalua matadei. Anon tonu, anon frang. Dajona nae. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Tade natina fefi bada wankara kuminintie. We troki manja usukuro mikrobe abaji mponu manafu bigitirika. Tade nasi kai kemeniti ya dobro fodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajona nae. Dajo goro yenwa. Dajona nao. Tare. Ukopizonu kopija. Ukopizonu kopija goro minti fabe kuminintie. Dajona nao. Zapona bromanu zapona brotando. Tare uvanuva mainu ampe lali. Dajona nae. Ajami dajona nae. Chidemi dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajona nao. Dajo goro yenwa. Kedwama, kedwampong. Kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwapo. Kedwama, kedwapo. Kedwama, oh, kedwapo. Kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwapo. Kedwama.
mani. Zavo. Zavo tutwabo manye. Zavo. Zavo tutwabo manye. Zavo. Tutwabo manye. Zavo. Titeu zavo tutwabo manye. Zavo. Zavo tutwabo manye. Zavo. Makamalualuha kamalua. Makamalualuha kamalua wisapo. Kamalualuha kamalua.